Darlene, het is voor mij een hele eer dat jij mij gevraagd hebt om hier het een en ander te komen vertellen op jullie nieuwjaarsbrunch van Stichting Bantopa en Stichting Team Patoor. Laten we gaan praten over het koninkrijk dat veranderd is. We leven binnen het koninkrijk der Nederlanden, maar als we terug gaan kijken zijn er zoveel veranderingen die plaats hebben gevonden. En ik vind het toch belangrijk dat we even stilstaan bij bepaalde ontwikkelingen binnen het koninkrijk. Ik ga proberen jullie mee te nemen in een tijdslijn, in vliegensvlucht, dus in vogelvlucht mee te nemen op een tijdslijn wat binnen het koninkrijk is gebeurd, van welke periode we praten, van waar we komen, wat er gebeurd is en waar we naartoe gaan. Zoals Darlene zei, ik ben Raymond Labat. Heel trots dat ik mijn buurmeisjes vandaag ook hier getroffen heb. Echt nog geen 2 minuten lopen van elkaar. We zijn opgegroeid op Curaçao. In het dagelijks leven ben ik sinds 2,5 jaar voorzitter van de MAP. MAP is Movimento Antilliano y Arubano para Promover Participación, of althans de beweging ter bevordering van de Antilliaanse en Arubaanse participatie. Wij voeren ook het secretariaat van de Antilliaanse beraden in Nederland. Dus wij zitten tussen de gemeenschap, de gemeentes, dus het bestuur van de gemeentes en daarnaast het Rijk. Dus wij hebben een soort octopusfunctie waar we dus proberen. Nogmaals, ik wil wel zeggen, wij vertegenwoordigen niemand. Want als ik jou moet vertegenwoordigen, dan moet je voor mij gekozen hebben. Wij komen op voor de gemeenschap op het moment dat we merken dat er bepaalde dingen ten onrechte worden gedaan of bepaalde wetten die doorgevoerd willen worden. Dan gaan wij de advocaat van de duivel spelen en dan proberen wij op te komen voor onze gemeenschap. Dus dat doe ik in het dagelijks leven. De MAAP voert het secretariaat van die beraden, maar daarnaast heeft de MAAP ook heel wat andere activiteiten. Heel duidelijk zeggen, het is een vrijwilligersorganisatie. We hebben gezien dat NOS TV, Tico Vos, hier rondloopt. Ik zeg altijd, het slechte nieuws laten we aan de Nederlandse media, die doen het al genoeg. NOS TV brengt het goede nieuws in de woonkamers van de mensen via RTV 7 elke zondag. En bepaalde stukken die worden ook meegenomen door Tele Curaçao op Curaçao en Tele Aruba op Aruba. En bepaalde media trekken bepaalde dingen ook mee. Via NOS TV hebben ze ons gevonden, dat ze mij ook gevraagd hebben dat ik ook gastcolleges geef aan de redactie van het NOS. De NOS in Hilversum, Nederlandse Omroepstichting. Maar hier praten we over NOS TV, onze televisie. Daaronder staat de website www.nostv.com. Dus als je naar huis gaat, zoek het op. En dan zal je de honderden opnames zien die er gemaakt zijn in de afgelopen jaren. Jij kan niet opstaan morgen en zeggen je gaat je vestigen op Texel. Of Schiermonnikoog of Ameland. Als jij geen economische binding hebt. En dat is Nederland, hè? Je moet een economische binding hebben om je daar te kunnen vestigen. Daar ben ik wel een voorstander. Dan vind ik jammer dat ze dat niet helemaal doorgevoerd hebben voor Bonaire, Eustatius en Saba. Want wat krijg je? Je krijgt dan een grote stroom. Producten worden duurder. Mensen kunnen meer geld uitgeven. De lokalen kunnen geen huizen meer kopen. Het wordt onbetaalbaar voor hun. Ja. Wat Aruba, Curaçao en Sint Maarten betreft, die regeling blijft nog steeds gelden. Hè? Zij die dus daar gaan vestigen, moeten toch een verblijfsvergunning aanvragen. Ze kunnen komen voor 90 dagen en daarna weer. Weet je nog? Ja. De Nederlander die op een passagier sprong die een bom bij zich had in zijn onderbroek. Ja? In het vliegtuig, ja. Het vliegtuig was geland in Boston, toen sprong hij. Weet je waar die jongen geboren is? Curaçao, ja. Curaçao, ja. Hij is Nederlander. Ja. Curaçao geboren. Dezelfde school waar ik gezeten heb, Peter Stuyvesant, jaren daarna. Zijn ouders wonen er nog steeds. De vader is net vorig jaar gepensioneerd als arts van de raffinaderij. Maar ze zijn de Nederlander. Maar daar heb ik geen probleem mee. Nee, daar heb ik geen probleem mee. Nee. Er is maar 1 krant die het gecorrigeerd heeft. Ik heb geen probleem dat ze hem Nederlander noemen, want hij is Nederlander. Ik ook toch? Je heeft toch gezien het lijstje wat ik je voorgaf? Maar hij is geen Amsterdammer en hij is geen Hollander. Als je Hollander bent, moet je in Noord-Holland of Noord-Zuid-Holland geboren worden. Dan ben je Hollander. En je bent ook geen Amsterdammer, dat is niet in Amsterdam geboren. Dus toen heb ik gelijk zo'n brief op hoge poten geschreven van, het is een
Curaçao. Jong spreekt Papiaments, net zoals wij dat spreken, zonder accent. Ik ga nog een ander voorbeeldje geven. Slavernij werd afgeschaft, er was geen er was geen slavernij meer, maar de oude slaven die gingen dus werken in dienst van de shongs, de slaveneigenaren. 15 december 1954 wordt het statuut van het Koninkrijk der Nederlanden ondertekend, zoals u daar ziet. Curaçao, het was vroeger Curaçao en de onderhorigen. En daar zien wij dus dat Indonesië is toen onafhankelijk geworden, maar het andere gedeelte van Nederlands-Indië, wat Papua Nieuw-Guinea was, later dat heet Irian Jaya. Irian Jaya, die werd niet onafhankelijk. Irian Jaya, die kwam onder het bewind van de Verenigde Naties te staan. En dat heeft geduurd, ondanks dat in 1954 wij het koninkrijk kregen binnen het koninkrijk, het statuut kregen binnen het Koninkrijk der Nederlanden, zien we toch dat Irian Jaya of Papua Nieuw-Guinea toch als een soort buitenkindje werd beschouwd. Die kreeg de autonomie niet. Het heeft tot 1963 geduurd dat altijd onder bewind van de Verenigde Naties, dat Irian Jaya of Papua Nieuw-Guinea weer ingelijfd werd bij Indonesië. Bij het begin van mijn verhaal heb ik een paar dingen genoemd waar ik trots op ben. Antilliaan, Curaçaoenaar, CARICOM, Nederlander, Europeaan en wereldburger. En nu wil ik wil niet meer praten over een Antilliaan. Want wat is een Antilliaan? Voor mij is een Antilliaan op dit moment iedereen die van een van de eilanden komt in het Caribisch gebied. Dat zijn Antillianen. Ik ben ook geen voorstander om te gaan praten over een Caribische Nederlander. Nee, waarom wil ik dat niet zeggen? Omdat ik politiek Nederland geen wapen in handen wil geven om onderscheid te maken tussen verschillende soorten Nederlanders. In 2006, en dit staat geciteerd, is toenmalig minister Rita Verdonk was bij de koningin en zij had het gegeven ogenblik over Caribische Nederlanders, waarop de koningin zei, maar we hebben toch maar één soort Nederlander in het koninkrijk. Dus je moet de politiek Nederland geen wapen geven om te zeggen, zoals Wilders vandaag de dag zegt, wij zijn de echte Nederlanders en dat zijn de niet-echte Nederlanders. Er is maar één soort Nederlander in het koninkrijk. Maar dat zijn wij ook. Ik wil praten over een Cambusgemeenschap. En wat is een Cambusgemeenschap? Ga jullie meenemen. Kijk maar zelf. De drie landen die samen met Nederland het Koninkrijk vormen. Kijk, samen met Nederland vormen zij het Koninkrijk der Nederlanden. Darlene. En jouw best. Dat is Bonaire, Eustatius en Saba. Ik heb bewust de Sint iets lichter gemaakt, want dat is niet de naam. De naam is Martin en Eustatius. In Engels praat je dus ook over Stasia. En deze drie eilanden zijn openbare lichamen van Nederland. Dus ik wil bij deze en horen jullie ook meegeven. Als wij, kijk, het woord Antilliaan is beladen. Men heeft genoeg kwaads over ons gezegd. Antilliaan, ik wist ook nooit, voordat ik kwam studeren in Nederland, dat ik Antilliaan was. Ik was Curaçaoenaar en mijn neven en nichten die waren Arubanen en mijn vrienden waren Bonaireanen. Ik kwam in Nederland. Je bent Antilliaan. Oh, ben ik Antilliaan? Oh, kijk, ik ben Antilliaan. De media en Politiek Nederland, die hebben gretig gebruik van gemaakt om het woord Antilliaan te besmetten. Trouwens, het woord Antilliaan is een ongrondwettelijke benaming. Daar is er jurisprudentie over. Het zijn geen grondwettelijke benamingen. Er zijn twee grondwettelijke namen. Dat is Nederlandse Antillen is grondwettelijk. Of was grondwettelijk tot 10-10-10. En Nederlands-Antilliaans was grondwettelijk. Elke andere benaming, zoals Limburgse Nederlander, Groningse Nederlander, Antilliaanse Nederlander, Caribisch Nederlander, zijn ongrondwettelijk. Die houden geen stand voor de rechter als er gekozen moet worden. Maar ik wil wel praten over een Cambusgemeenschap. Waarom Cambusgemeenschap? Onze organisatie, zoals ik zei, MAAP, M-A-A-P, Movimento
Antiano y Arubano. Promover participatie, de beweging ter bevordering van de Antilliaanse en Arubaanse participatie. Participatie in de breedste zin des woords. Doe mee als je hier in Nederland zit. Je woont hier. Doe mee. Word politiek actief. Ga stemmen. Daar ben je al actief bezig. Word lid van een politieke partij. Ga als kandidaat op voor een politieke partij. Wij zullen nooit een stemadvies geven. Welke partij je kiest, dat moet je zelf weten. Maar wat wij wel, wil je meepraten, ga meestemmen. Dan heb je wat te vertellen. Dat proberen wij te doen. Participeren ook sociaal. Je woont ergens. Ga in de oude raad van de school van je kinderen zitten. Ga meedoen met de wijkvereniging. Ga meedoen met de sportvereniging. Materiaal verzorgen. Op het moment dat jij gaat meedoen, dan ga jij praten. En op het moment dat jij praat, gaat men jou horen. En op het moment dat ze jou horen, heb je een kans dat ze naar je gaan luisteren. Bom, eu falo que é muito importante, mas sim, muito feijão, é algo educativo, então importante para nós antianos. Você fala já, vai muito bom apresentar para o senhor Labat, tremendo, muito bom informação do na, informação que nós precisamos que nós temos de todo dia, então tá bom para apresentar tipo de chala nas aqui, que botar já muito informação e também informação no nível, você? Ik vond het heel interessant, want ik was er ook echt benieuwd naar om eens een keertje nader uitleg te krijgen over de nieuwe staatkundige structuur van, ja, nu weet ik dat het Cambus-eilanden is. Maar voorheen wist ik dat niet. Dus elke dag leer je wat bij en ik heb nu nieuwe informatie bijgekregen en dat vind ik belangrijk voor mezelf. Nou, ik woon al 36 jaar hier in Nederland en ik maak me eigenlijk niet zo druk over de politiek op de eilanden. Dus ik was vanmiddag echt benieuwd wat ik te horen zou krijgen. En ik ben wat wijzer geworden. Zeker ook de benaming, Cambus, was heel belangrijk. En een stukje geschiedenis toch wel in vogelvlucht. Was weer heel goed om op de rij te krijgen. Politico per maniera enorme Cambus, meestal estava tassado de onder andere. E era reação de outra, não que estava até presente. Também mamira com na, você que me algo certo coisa que não está pouco, não estava na altura. E com chala maneira assim, a primeira dia tá vale a pena para botar uma repetição para sobrar foral hobby de nós, hobby não. Kuya boyega acerca hobby, para poder tin ya não tá wak postraio sobrar que seita papia e ora tá hopi bom para maneira Raymond Labat tá aqui aí maneira compreender hopi bom toch para acercar mais tanto e hopi não e também toch hindi ganha não também so hopi hindi ganha também singi o misa não tá tendo não tá escuta pero tá bom também com e maneira a walk não tá bisa toch maneira de corso tá bisa mais cerca que está hopi bom com tá mais cerca toch de boa ainda com não po escuta como de mais melhor. Bom, então, também relação de gente holandês que também está aqui na merdia e ela pensa assim que estava tá bom para ser para holandês também de conhecer nós que assim também e a nossa papia com Raymond Labat para nós com outra fecha com assim com nós para também para em princípio para o holandês também. Em primeiro lugar, boa tarde, danke para a explicação que o meneer Labat a dado-nos over de curso. Actualmente, de 10, nós estamos já contentes de poder estar com e constante sentado em outro. E me espero que nós possamos a maneira baixa um dia mais, que por seguir explicar-nos sobre o nós e o que não está compreender o que significa 10. Por favor, eu tenho um comentário que agora aqui conta bem assim, que a Holanda está decidindo. Pero não te explica coisa na maneira não tá. Pero com explicação assim aqui bota chega o pileu e você ora bota dencar que conversação que vou por explica outro não que pontravo algo lo que batende aqui na. Me tá invitar nós antianos não. O não por escuta riba www.nostv.com. Okay.